Ja, ik heb er heel erg zin in. Indrukwekkend, confronterend, pijnlijk soms. Het zit onder je uit. Ik had het boek gelezen en toen ik dus las dat het dus een toneelvoorstelling zou komen, toen dacht ik, nou, hoe gaat ze dat in godsnaam voor elkaar krijgen? Dat leek me heel moeilijk, maar het is echt heel goed. Hier krijg je een vleugje, nou, meer dan een vleugje, je krijgt een soort shockwave over je heen van de gekte die onze Indische ouders en Indische grootouders hebben gevoeld. Ik wist wel dat het heftig was, maar je staat er nooit zo bij stil met wat er dan precies allemaal gebeurd is. En dat kwam nu wel heel erg duidelijk naar voren. Best een intense inkijk in het leed en het verdriet van mensen die hier zijn komen wonen. En daar ook wij als Nederlanders een rol in hebben gespeeld. En dat heeft me erg geraakt.